Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Talk about Suriname, yeah. Some see, some star, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kon di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srevi dat we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hornot lo, tambri binu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, ik wil jullie van harte welkom. Ik ben momenteel aan de Kortkerkstraat bij de oudermenskantoor, waarbij de mensen hun moneykarta zijn komen ophalen. Er is een grote drukte hier, maar het wordt verboden van de politie om dus videobeelden en opnames te schieten, want de minister geeft aan dat dat niet mag. Maar kijkers, er is een grote drukte hier, want de mensen zijn hun moneykartas komen halen. Bepaalde van de mensen zijn ook gekomen omdat ze hun naam niet zien op de lijst. Maar kijkers, wij hopen wel dat het goed komt. Ik breng u de volgende beelden toe. Kijkers, ik ben hier ook met mevrouw Ansadi, die ook is komen kijken wat er hier aan de hand is. Mevrouw Ansadi, hoe gaat het met u? Goed, en met u ook, maar goed helemaal niet.
als ik dit steeds moet ervaren hier. Ik ben helemaal getogen naar hier omdat ik continu mijn telefoon rood is. Dat de mensen hun AOV nog niet zijn gestort. Los van de problematiek van moneykarten en noem maar op. Ja, ben ik vaker gebeld, ook vanmorgen, dat nog geen pensioen is gestort. Dus AOV bedoel ik. We zijn nu bijna aan het eind van de maand. Oh mijn hemelse Christus Vader. Hoe moeten de mensen leven? En mijn vraag, ik heb dit aantal keren in DNA aangekaart. Mijn vraag is, want ik zie mensen uit Kommerwijnen vanuit Rechteroever Margarita. Vanuit verschillende resorten. Ik zie mensen van Saramaka. Mijn vraag is, er is toch een dependance van sociale zaken in alle districten. Wanneer mensen geregistreerd hebben, of het nou dezelfde datum of niet, hoe heb je adres van waar die mensen komen? En om dit te doen, dit is toch mensonterend. Mensen met baby, mensen met noem maar op. Kunt u voorstellen een AOV'er die alleen maar van dat moet leven en tot nu toe nog niet hebben ontvangen? En deze vraag is niet vandaag gesteld. Meneer, dit is al een aantal keren in DNA. De minister van Sociale Zaken had ik ook via de voorzitter rechtstreeks gevraagd. Nooit antwoord. Weet u wat ik vandaag via uw medium ga zeggen? De minister van Financiën is de slechtste minister van allemaal. Want hij is de man die het geld moet tekenen en noem maar op. En waar het om gaat, wanneer ze Indiana kenbaar maken en we dit moeten meemaken, dit is niet verzonnen. En ik vind wel triest, ja, de regering heeft voldoende geld tot aan zijn tanden. Weet u hoeveel government take, ja, zij aan inkomen hebben? Ik praat nog niet over de leningen van IDB, de leningen die ze weer van plan willen nemen. En ook vele gelden die ook van bedrijven dat ze alvast voorschotten kunnen nemen. Ik herhaal, de minister van Financiën is de slechtste minister. Want hij kan wel tekenen voor een president die over de hele wereld gaat. Of is de president continu op honeymoon? Dit maakt je boos. En ik herhaal, de minister van Financiën is de creator van vele criminaliteit. Weet u waarom ik dat zeg? De scholen in het binnenland die nog steeds niet open kan. Powaka. Kinderen worden daar op Paranaam, omdat ze 1 keer zijn blijven zitten, afgeschreven. Dan moeten ze helemaal op hot en tot daar achter Lelydorp gaan inschrijven. Hoe moet een ouder dat nu doen? Ja, een kind die 14, 15 wordt afgeschreven, omdat die opvang voor die 9 en 10 jaar kinderen die opgevangen moeten worden, dat systeem die ze nu allemaal invoeren. Wat gebeurt met zo'n kind? Wat zei die ouder? Mevrouw zei, ik heb geen andere keus dan zo'n kind naar school aan het werk te gaan sturen. Wat voor werk gaat hij dan doen? Wat zal de toekomst van zulke jeugdigen zijn? Dit is wat ik bedoel, meneer. Waar stelt de regering prioriteiten? En ik herhaal, de minister van Financiën is de slechtste minister. Want we hebben vaker met de vakministers gesproken in DNA. Kijk maar naar waterleiding, niet voldoende geld gehad om uit te voeren. Kijk maar de kwestie bij EBS. Niet voor niemendal vraag ik om alle parastatale bedrijven op de operatietafel. Kijk wat er op Telesuur gebeurt met die 70 miljoen. Is er antwoord erop? Waar stelt de regering prioriteit? Kopen van een hotel in de miljoenen valuta, dollar of euro? Pan American? In de miljoenen bouwen van de markt dat op een tent lijkt. Ik ben gaan oriënteren, ja. Dan zeg ik, wauw, is dit waar de miljoenen gaat? In tonnen om een toilet te bouwen. En uiteraard, het vliegen over de wereld van de minister van Buitenlandse Zaken, van de president. Ik herhaal, is de president continu op honeymoon? En wanneer ik zeg dat de minister van Financiën de slechtste minister, eigenlijk vanaf de dag toen de minister daarna had geantwoord dat OMO een foute boel is en dat OMO het gelag het volk moet betalen, moest hij allang weggejaagd worden. We zijn 6 maanden voor de verkiezingen. Wat gaat men nu doen? Ik had al eerder in uw programma gezegd, de man lijkt money ten tv. En dan kan ik opzommen al van al de vele inkomen in vergelijking met de vorige regering. En dan moeten we dit ervaren. Wanneer ik hier vraag voor informatie naar de coördinator van Sociale Zaken, hier wordt doodleuk gezegd, ga naar het ministerie.
Hier tref ik de mensen. Hier zijn leidinggevenden van sociale zaken. Ik vraag hier netjes voor informatie. Het wordt je geweerd. Is dit transparantie? Is dit opkomen voor het volk? Dit is wat ik bedoel met prioriteit stellen. Ik herhaal nog de laatste keer. De minister van Financiën is de slechtste minister. Want hij kan wel tekenen voor de vele dienstreizen van minister. Hij kan wel tekenen voor de vele miljoenen die je afvraagt. Heeft dit prioriteit? De minister van Financiën is de slechtste minister van allemaal. Ik dank u. Mevrouw Melgerts, ik zie dat u heel woedend bent, mevrouw Melgerts. We zijn gekomen om te interviewen, maar helaas is het zo dat we dat niet mogen van de agenten en ook de minister, zal ik zeggen, van de SAVO. Ja. Maar mevrouw Melgerts, sorry. We hebben hier mensen aangetroffen die hun moneykarta zijn komen halen. Bepaalde van de mensen zien hun naam, dus ze moeten weer dan de volgende dag komen. Mevrouw Melgerts, ik wil u vragen, wat heeft u tot nu toe allemaal gezien hier? Wel, laat me nu, we hebben nog 6 maanden of 7 maanden te zitten. Laat me jullie uitleggen. Wanneer jullie mevrouw Melgerts zien, dan willen jullie actie komen. Maar mijn doelgroep is al geweest, ik heb alle informaties al gehad. Dit en dit gebeurt. Ik zeg, hapom, drie ik me op me kom. Dus wanneer ik hier zit, dan zie je andere acties. Of de politie of bedreiging. Ik ben zelf bedreigd geworden. Ik mag niet onder de tent, is van sociale zaken. Het is mijn belastinggeld. Ik mag daar zitten. Wat ik niet begrijp, dat had ik niet bij de toenmalige, hoe heet dat weer? Wie gaat langs? Wie gaat Zijn langs? mogelijk een van de ministers die langs rijden. Minister, kom minister, kom. Ja, mevrouw Melgerts, en zoals we ook hebben gezien, de ministers gaan voorbij, maar als we kijken naar de problemen, werden ook gestopt door de politie om te filmen. Er werden ook heel wat dingen tegen u gezegd. Ja. Kunt u ons vertellen wat er allemaal tegen u werd gezegd van de agenten uit? Ja, en toen men wist dat de pers zou komen, hebben ze duidelijk gezegd, mevrouw Melgerts, je mag komen ja, en buitendien attentie naar sociale zaken. Ik heb attentie naar mij, want mijn pa belasting. Toch? En ja, met je dienst maar op. Toch? Maar later moet je dit maar tappen. Zijn er dit dat met je dienst maar op. Het gaat erom dat vanaf het eerste gesprek naar jou, dat de man poes 4 uur bakken item, dat de man ook praat monikata. En wanneer je kijkt van ik go, dat je ziet dat programma een meki structuur naar de, toch? If you look op, dat ongona waterkant heeft het zelf meegemaakt. De man die probleem, want toesma sama wakanangami, wil ik ook gelijk adjek of met jompo, maar want toesma sama wakanangami, mino teku mee, omdat mevrouw Melgerts wande de karis code. Mevrouw Melgerts wande de Chamina Keizerstraat, UNICEF. Mevrouw Melgerts ik wanga feestjes naar IMF de actieversterking. Dus om de mensen te beschermen, dat mi Dena Veldman en mi wang. En ik wil ze vandaag wel zeggen. Toshi mevrouw Melgerts, de team van mevrouw Melgerts op een kwekba. Maar dan kies alle informatie, dan tak oké, ik kan loes op me door. Toch? En wat ik heel erg vind, en dat de mannen want lekker film, omdat de mannen want lekker zie, inberen van gebouw in soort poëzie, like een feesttaal. Dus man moet knappen voor take de money. Toch? Zelf wans masala kou nanga agu. Ik kring den presi. Maar niet. Wat is er? Betekent desma idee? Omdat desma ik kom. De nechiden lijst, de nechiden den tapaleis. We hadden net een mevrouw, 2 jaar heeft ze geen kinder bij, 2 jaar aan het kieskinderbijslag. Dat de man zin in wil pakken, dat de man dat probeert, Tamara. Dus dat is het, de mensen gaan weg. Kom, de mensen komen, ze worden weggestuurd en de man dat probeert. Want dat man, Fawaka, unoman luku gimi. No, Tamara. Dan ik stel een vraag, if Tamara aan de comfort, die kon Tamara via bakken. Ja. Dus lijkt me dit. Maar mevrouw Melgerts, ook een vraagje. De mensen die dus eigenlijk wel gestort hebben gekregen op hun moneykarta. Ik heb vernomen dat ze niet van al de 10 maanden hebben gekregen, maar van een paar maanden. Is dat werkelijk zo? Dus
Dat na een probleem, waardoor de taki, dat me je desma op. Omdat, mi tegen desma sabe de in ondratenti, mi tegen de sumana uno, aangezien de mannen wa ark uno, opewang, walei. Net voor op een verzekeringsmachelijn, zo op een walei. Moeten we beginnen aan Paramaribo. Dus dit is maar, want sabi of de comfort op paleis, de naf teka bus of teka taxi kon luku, de kan bel alleen, moet alleen Johnson, de kan bel, de adama o luku of de comfort. Mensen arki boesa met taki, je bel alleen, we gaan bezig zijn met Paramaribo, ja. Dus je bel een nummer, je kon naar teko, je kon naar je beschikking, naar je ID-karta, dat vrouw o lukugi, toch? Of je een comfort. If you comfort op een lijst, dan wordt dat ai, je mag go je comfort op een lijst. Maar, leklanti sabi, we berekenen deze money. Want verhoging vindt plaats. If me, bijvoorbeeld toen we kiezen een vrouw, januari, dus daarom de man tak me je desma op. Januari 2023. Mitak dat je oteng a sani de beschikking. Mitak lukuno, januari 2023 tot en met juli 2023. Je moet kiezen money. Dat is geworden naast zwakke huishouding. Dat je kiest wat money voor 1750. We kiezen money voor 1250. Maar in die juli tot oktober, dan kies een verhoging. Dus je kiest een euro money vanaf de maand aan tot 1 juli 2023. Ik denk niet of je begrijpt, want als je niet begrijpt, kan je wel los van niet begrijpen. Dus als je hebt beschikken januari, dan moet je januari tot en met juli, dan kies een euro money. Maar de maandverhoging voor juli gaat naar december, dan wil je berekenen aan money. Dat is money die je moet kiezen. Dus je kan naar kassa, de man is langer wat money. Je bent op de hoogte gesteld, je krijgt die informatie. Dus dat is die lijn die we gaan maken. En mevrouw Melchert, u gaf aan dat er een lijn is waarop de mensen kunnen bellen om te kijken als hun naam voorkomt en hoeveel ze moeten ontvangen. Kunt u ons daarover meer vertellen? Wel, in plaats dat de man wakker kon, ja, en ze moeten weer weggaan en weer komen en weer weggaan, dan op een lijn. We beginnen aan Paramaribo. Het is maar op een pen, je kan schrijven. We beginnen, die dame heet mevrouw Rut. Een telefoonnummer naar 8638878. 8638878. Mevrouw Rut, en naar Paramaribo. Dus als je naar Paramaribo, dan je belling in de beschikking naar je ID-karta. Dan ook die more informatie. Dan look of je comfort op een lijst. Als je niet comfort op een lijst, dan zeg je dat luku inaf kon jaso, want in een comfort op een lijst, maar ik kan dia boskopu om mijn money in muskisi. Want verhogingen vinden plaats. Toch? Dus dat me wel geef aan. Dan Sami wel geef aan toe. De mensen hebben dit niet verdiend. Desma ne verdient een libidisi, omdat desma ne creëring. Creaties vinden plaats. Minister van Financiën heeft duidelijk gezegd, het staat ook in de krant, dat alle moen is stort aan money die sociale zaken. Alle mooie stort aan money die sociale zaken. Mensen doen naar assemblee, je heeft het over corruptie. Maar als je zegt dat alle mooie stort aan money, dan heb je recht voor naar minister van Justitie en Politie, dat een oplossing kan vinden plaats. Toch? Maar dit vind ik echt mensonterend wat er hier gebeurt. Wat vrouw naar een baby, 2 jaar, japsma, 3 jaar in de kiesie. En wat er is, leg dit maar uit, is dit om dit toe, maar voor 2023, go Mexico 2024, de tijd die is maar, kan de januari, door kiezen money. Dus dit is maar voor
2023, go Mexi 2024. De tegen is maar dat van een januari nog kies de money. Jullie moeten afronden. Jullie moeten afronden toch? Jullie hebben nog 7 maanden of 6 maanden te gaan. Rond af, dit is maar de money. En dit is zuiver zandstrooien die IMF. Zandstrooien die IMF. Maar dan sabat want de IMF maar is dolgoeding. Toch? Want we hebben ook een schrijven gericht naar IMF. Zodat een brief is aan minister kiezen. Un den today, des matei me, meli is snel. Lekker wikipsa, dat we lukken morgen varen. Toch? Is er nou wel roken naar ons? Want we hebben al die 4 jaar niet gewerkt met de overheid. We hebben ons werk zelf gedaan. Een prenatale zorg opgezet voor de zwangere, babyvoeding verstrekt, de verzekeringspasjes, zwangere vrouwen. Ieder, zelf het leger, als er problemen zijn, gaan we naar de mensen om het leger te ondersteunen en de mensen toch komen aan zaken waarop ze recht hebben. Dus ik vraag me af, wat doet mevrouw Melgers verkeerd? Ik vind het jammer, ik zeg nog een keer tegen de minister, mij heeft voorgehouden van laat me u nog de gelegenheid geven. Wanneer we niks horen, dan zullen we maandag andere stappen ondernemen. Dan gaan we maandag andere stappen ondernemen. Dus dat is hem. Ik ben blij dat mevrouw Ansadi hier is. Ik ben blij. Er is een afdeling. In een assemblee voor sociale zaken van commissie. Die was actie desma dat in dit van mevrouw Ansadi kon daar zo. Tak na desma. Toch? Een kon in afbellen desma. Een wakker kon voor luku. Sana een commissie zou zitten drapen. En dat jullie daar maar zitten in die airco-ruimte en wordt niks gedaan. Kom naar de mensen toe. Ze moeten nu naar het volk toe gaan. En wij gaan helpen. We helpen al. Maar er zijn 6 maanden. We zien al wat er gebeurt. Achterstallige zaken. Ze gaan het niet afronden als ze niet gaan volgens ons systeem. Want de mensen van 2023, 2024, zij moeten januari hebben ze vernomen hun gelden krijgen. En mevrouw Melgers, wat dus zal er verder gebeuren vandaag? Gaat u nog doorblijven met de mensen of gaat u andere stappen vandaag dus ondernemen? Ja, dus eigenlijk via uw mediakring hebben we al aangemeld, of gezegd, sorry, dat we beginnen aan Paramaribo en voor een infolijn. If een infolijn doet, een infolijn city en we doen een roken voor ons roken, dan heb je die aanloop niet. Dat je kan voor attentie. Dan heb je die aanloop niet. Want de mensen krijgen gelijk te horen. Dus wat ik heel erg vind ook, is dat de sma, de inheemse, naar de marou, sa sabi, van wat marou, ik denk is aan een ontwikkel, komt dat zo. Zelf de ontwikkel, die man denk je moro paralasta, want zijn ontwikkeld, laat me voorzichtig zijn, ze zijn niet ontwikkeld, maar betekent de grant voor akkonis aan de aptap de niveau, toch? Dat jaarlijk des maar go naar Facebook. Ik dat me gedo. Hoe verkies zo zie je op mijn boom? Misschien heb problemen naar Facebook, toch? Dus aan de hand van daarvoor clean alasani, voor dien een gemeenschap, dat uno op een lijn en dat we tegen des maar of je kan komen of niet. En we beginnen maandag met Paramaribo. We gaan het verder bekendmaken, misschien ook in de krant, dat die mensen weten dat er een informatielijn is. Kom ik voor op de lijst of niet? En ze krijgen ook een informatie hoeveel gelden. Want ik heb begrepen, niet een ieder krijgt de juiste financiële ondersteuning. Op het desmannen sabi. Oké. Mevrouw Melgers, dan ga ik ook dan even de kapitein van een van de dorpen ook spreken. Kijkers, u heeft het gezien, we werden daar net ook gestopt door de politie, maar dat houdt ons niet tegen om dus een gesprek te voeren met mevrouw Melgers. Wij gaan dus zo richting een gesprek met een kapitein van een dorp. En dat gaat ook sowieso in deze interview geschieden. Kijkers, blijft u afgestemd. En kijkers, hier zijn wij met kapitein Sampi. Kapitein Pawaka. Oké. En kapitein, ik ga tegen jullie voor zo'n dorp jullie.
Okay. En kapitein Sampi, if you look at New Aurora, how long de man dat nog is money? Van het perspectief dat ik vanaf die regering visie bestaan. Ja, ja. Als je zal zeggen, money nooit nog kon je compagnie Oh. Maar usref me kwang, die money nog compagnie omen de man moest pay. money kan dan Oh, en abra apistor dus heeft u wel dus you make wang wasak thing of you stap go na de moro bigi wang putakatori disi. Ja. Maar dan nog niks nog uit de bus. nog next na ko inabi siya no this one of free money no one grupo score no ako po ya when na money that this one may sa ni score no paano na natin Okay. Ja, ja. En Captain Sampi, if you look at the story this uyere tak bepaalde smanning Ponta Palace fukote ka money maar fu adoro pupe you de New Aurora no was manding no Ponta Palace. well for this one I'm sa many for this one sa abi money karta ala this one that klare tak sa ipsa wala uno sabi one iko may karta di this one tanga no tayo taki this one ko Ponta Palace tapi asal na bro. Ja, ja. En na olang agba de manok isa money. Asal dati man first taki na money ko ang siya ano money ko no man ko alam na din sa lang and ko alam na abi ability di algorithm ko pwede ka puro inapila man ka puro inapila. Ja, bakare. En Captain Sampi olang ade manok is money na adoro pupe you de New Aurora. Vanaf de tijd vanaf Adverteren is Serious. Dus na foyarik ba? Slap for ya slap no pai que money no pai que não recardes para this money no pai que ah En Spanje verlang this money standaard no pai que en baka ala de problem di si no one bigi wang of one of the gralanti no contact na nga unu. vanaf de tawa no wiki akrak no garanti no ko sa tawa Makapte Sampi, we hope tak ay kumbung well want ude jano no na korta kerk straat pedes pamuskotek de moni karta mauko si tak want to bepaalde zaken nego bung jatu. Maar we hoop tak de regering en meka contact bung snel nga de dorpu na tapsi. Dankjewel kapten. Ja. Ja, ja. Abi aswel ko dat idem paus amamu ikat alas lamus testimoni. Masaide iko may komunikata kides materi pafana langu. Want asrana lima abi cyber dorpu. En ala de cyber dorpu di mali komunikata betul la asino hopo pedra madre. En deswa ne isamoni dat isaide. Ja, ja. No mi Saya masih negara Bugatti. Make accompany amoni one terus lebih terus stop assure stop sampai keberal ina pelan karena membuka keberal assure stop karena masyarakat kado enjoy
En dan moet je zeggen dat we met moeite, met een charrego bij, desma in het binnenland. Meneer kaki voor jongen, maar meneer kaki voor in het binnenland. De PDG, brada de, we kunnen bij de money. We kunnen best monopolie in het binnenland. Want soms de elkaar achterland. Dat de heren elkaar achterland bij ons sabi. Dat gewoon eigenlijk doen. En ik denk dat ik sinds sprekers meten. Maar is alleen naar binnen. Ik sabi. Otoro ina assemblee. Dat terug ina assemblee pada do pena koni en luku vanaf tine isi. Want tegen skoro na ontwikkeling provincie alle kwa baka. Dat chifu manka visie. Maar terug haru kwa baka dat chifu no madoro na assemblee moro. We actie-regering met adverteren naar Gauw. Post a jaren is tap met de compagnie de score op desma sa ene de score. Wat voor chako na binnenland Ja, kapten. Kapten, daarmee wil ik bedanken voor knap wat woord toe aan samenleving. En voor tegen unu fa apa ade na binnenland en om in jari de nog is money na fa de san Europa drape. Ja. Dankjewel kapitein Sampi. Oké, is het toch gidani okto ku donu rako par dohori bu yebi libisma. Wana libisma we yebi. We yebi mas mani de kwepa eno kise datu no kan yebi. Ma this mani ka libi ofetire wan me ko feti fuleti wan asoko be kota Afrika en tanano apila na tinous de moro. Ja. Kisi wapo service for arregering this thing. Oké. Hi kapitein, thank you. Kijkers, u heeft het gehoord, dat was kapitein Sampi van het dorp Nieuw Aurora. Hij heeft u en ons ook uitgelegd hoe het allemaal daar zit, dat de kinderen niet naar school kunnen gaan, de scholen zijn nog steeds daar gesloten en we zitten al richting november toe. Dus kijkers, laten wij hopen dat de regering wel heel snel dit alles oppakt en dat de rest van de mensen die zijn op harmoniekarta moeten krijgen en ook hun geld moeten krijgen, op tijd dat kunnen ontvangen. Kijkers, ik ben Krishna Lakpad. Ik wens u een fijne dag verder en dank u wel voor het kijken.